Happy produceert scharreleieren, wit en bruin. En we zetten deze af in Nederland en in Duitsland voor de tafeleimarkt, maar ook voor hotels, restaurants en in de doosjes die wij verkopen bij onze automaten. Dierenwelzijn vinden Mark en ik heel erg belangrijk. Sinds 2000 zijn we al gestart met het produceren van scharreleieren. Scharrelkippen zijn kippen die loslopen in de stal en die zich daar vrij kunnen bewegen. Op het personele vlak van Happy, we zijn 15 jaar geleden gestart, eigenlijk met onze eerste medewerker. Dit was tevens een medewerker met een afstand tot de arbeidsmarkt. Ondertussen zijn we uitgebreid op 10 personeelsleden, waarvan 5 mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Als we kijken naar het welzijn van het personeel, we hebben weinig ziekteverzuim binnen het personeel. Ook is er weinig verloop. We zijn ondertussen 15 jaar een actieve samenwerking met de rissenbedrijven, de sociale werkvoorzieningschap hier in de regio. Transparantie is een woord wat wij ontzettend belangrijk vinden binnen Happy. Zo zijn we een erkend leerbedrijf voor VMBO-studenten tot en met HBO-studenten. En stellen we ons bedrijf regelmatig open voor bezoeken van onder andere scholen, ministeries, gemeenten en bedrijven die in de regio willen komen kijken hoe ons productieproces eruit ziet. Planet is zonder meer een belangrijk onderdeel binnen Happy. De afgelopen jaren hebben we flink geïnvesteerd in duurzame energie. Zo hebben we 5 jaar geleden gekozen voor volledige LED-verlichting binnen onze stallen, waardoor het energieverbruik drastisch omlaag ging. Ook hebben we afgelopen jaar geïnvesteerd in zonnepanelen en op dit moment produceren we ongeveer voor een 200 woningen per jaar aan duurzame energie. Andere duurzaamheidsaspecten zal mijn broer Mark verder toelichten. Binnen Happy hebben we een tweetal jaren geleden de keuze gemaakt om te investeren in de productie van eigen mengvoer. De achtergrond erachter is dat we op die manier het aantal transportbewegingen behoorlijk kunnen beperken. Dat heeft nog een bijkomend voordeel dat je voor je kip in feite een menu, een voer op maat kunt maken. Dus op die manier snijdt het mes aan meerdere kanten. Een ander aspect waar we binnen dit bedrijf voor gekozen hebben is het drogen, het nadrogen van de mest. Er wordt die mest tot korrels geperst en die wordt vervolgens wereldwijd wordt dat feitelijk verkocht om op die manier weer een stukje verduurzaming van de bodem te voorzien. Het laatste aspect wat ik nog wil noemen, we zijn als bedrijf voornemens om te gaan investeren in luchtwassing. Dus alle uitgaande lucht wordt gewassen, waardoor we op die manier de belangrijkste emissies met bijna 90% kunnen reduceren. Profit is uiteraard een belangrijk onderdeel binnen de onderneming. Het bepaalt met name de continuïteit van je onderneming. Daar proberen we ook als bedrijf op in te spelen en met name ook te kijken wat gebeurt er in je omgeving. Zoals we straks al noemden, ook met luchtwassing zijn we als bedrijf, we hebben een aantal investeringen zijn we voornemens te gaan doen. En daarom is ook een financiële, gezonde, solide basis van belang om ook in de toekomst het bedrijf te blijven voortzetten voor ons, voor onze familie en voor onze medewerkers om op die manier aan iedereen een duurzame toekomst te bieden. Happy staat voor 3 kernwaarden. Altijd vers, rechtstreeks van de boerderij en met zorg geproduceerd. Kortom, van een Happy wordt iedereen blij.